Dit zien de echte vastelovensfans. Ze stonden bij ons ieder evenement vooraan. Maar we zien eens goed de liefhebbers. Tijd om langs te gaan. Hey, hallo. Welkom in België. Kom binnen. Lekker gezellig. Ik ben Geert. Ik ben net vorige week 50 geworden. Ik kom uit Mopertingen, dat is in Bilze, België, net over de grens bij Maastricht. 2001 heb ik het LVK leren kennen, heel toevallig. Omdat ik op een 11 van de 11e dat jaar in Maastricht rondliep en carnavalmuziek hoorde. En daardoor aangetrokken werd. Dus ik kwam op een bepaald moment op het Ons Lieve Vrouwenplein in Maastricht terecht. En sindsdien blijven luisteren naar alleen. En zo ook het LVK leren kennen. Ik heb heel in het begin, mijn eerste LVK's dat ik ging, wel zo wat in de zaal gestaan, omdat je dan niet onmiddellijk vooraan gaat staan. Maar als ik nu bekijk wat we nu hebben, dan is het nu veel leuker. Als je gewoon vooraan staat, krijg je gewoon alles mee. En het vieren is veel leuker, het heel fijner. Gevonden. Wat vind je eigenlijk van als je voor zulke dingen dus wordt geïnterviewd? Ja, leuk. Leuk. Weet je, ik weet wat ik ken en wat ik goed ken en wat ik niet ken, vooral wat ik niet ken. Maar dit is een van de hele leuke dingen. Dus LVK mogen ze mij altijd voorkomen storen. Dat is een passie. Ik probeer elk evenement te gaan, ja. En als je een keer niet kan gaan? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik kan me eigenlijk niet inbeelden dat er één evenement is waar ik niet ben kunnen gaan. Ik denk dat ik alles wat ik heb willen doen, dat ik dat ook effectief heb gedaan. Ik heb niet veel gemist, maar ik zeg het nee. Ik ben ooit eens 1 keer op een 11 van de 11e ziek geweest, dat ik thuis lag met de griep. Dat was heel erg. Want dan lig je daar en dan hoor je op de radio en je hoort... Ja. Dus, maar voor de rest heb ik eigenlijk nooit niks moeten missen.